Ze stoken de Mosbrug over en ze liepen langs de Walmoer. De mensen in Maastricht spraken heel anders dan Anneke gewend was. Ze hoorden wonderlijke woorden zoals zeepaal, kijnkee en kuus. Grappige woorden zoals lodge en tuut en poor. Ze leerden wat een gezet was en een douche en een keur. Maar Anneke wilde niet alleen weten wat die woorden betekenden, ze wilde ze ook goed kunnen uitspreken. Kijk Anneke, kanonnen! Hen! Hin. Krauwke! Krulke. Goed zo! Schobbel! Soppe. Schorkel. Nee, niet schobbel. Schoggel! Schorkel. Goed. Knol! Knap. Bougie? Poesie. Poesie. Nee, bougie! Oh, poesie. Gees! Gijs. Heel lang! Gees! Yes. Goed zo! Kijk man. Die ken ik. Die hebben we ergens eerder gezien. Vlak bij de Maas. Ah, was dat niet vlak bij de Stokstraat? Zo'n klein standbeeldje van een beetje een gek figuurtje. Gek? Pas maar op. Wat ze seks, dat wist ze zelf. Tadaa! Kijk man. Een harlekijn. Ho, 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 ho. Ik ben niet zomaar een harlekijn. Ik ben de Maastrichter Gijs. De Maastrichter Gijs. Nee, de Maastrichter Gijs. Ja, juist, ja. Woon je hier? Natuurlijk woon ik hier. Waar dan? Misschien woon je wel vlak bij ons. Ik woon in de ganse stad. Ik woon op de Vriethof. En ik woon op de Merit. Ik woon in Blauwdorp. En ik woon op Sint-Pieter. Ik studeer aan de universiteit en ik werk bij de Sappie. Maastrichter Gijs. Ik heb ze gehad tegen. Stad van traditie en hier ook en weer.
Zee.